Hey, Arjan. Hey Edwin. Hey jongen, wat doe je hier? Ik ben hier als uitvloeisel van een project van Rikst. Friesland in print, proza en poëzie. En daar heb ik een gedicht vastgeruimd. Wat leuk. Welke gemeente heeft u uitgekozen? Nou, dat leidt voor de hand. Ik ga 8 karspelen uitkiezen. Net alleen nog omdat ik hikke en tuin ben in 8 karspelen. Maar ik ben daar op dit stuit nog wat dichter. Aan het eind van dit jaar. En ja, alles wat ik me ongrijpen kan om poëzie te schroeven, inspireren op 8 karspelen, dat pak ik. Super. En waar staan erin, hokkendichter en kunstenaar? De kunstenaar is Anke Kuiper. En die had een soort print maken wat de dichter Steven de Jong denk me interpreteren had als een 2 stukken sterrenloft, 2 stukken nachthemel. Aan Kuiper ken ik verder net. Dus dat ga ik maar gewoon ja. Ik kan eigenlijk dezelfde, ik hier een pdf zien, dat ik het in het echt zag ik meer detail, maar ik zie dat toch als een nachthemel interpreteren, of als vuurpilken, of als iets van, en dan ook ik zag is het een soort roes, en dacht het niet denken aan tussenromten, was het van een soort liminal space, maar dan uitbeelden in een soort roes. Ja. Daar dacht het niet aan denken. Gedicht van Steven de Jong. Een van mijn favoriete schroers, toevallig. De Wuppelhaven Del is denk niet wel mijn favoriete Friese roman. Die had een drinklied geschreven. Een anekdotisch gedicht, een proza-achtig gedicht door Ian Johannes. En dat is een Indië-veteraan. En daar ga ik mij in de stil terug inspireren. Mijn eerste associatie met Serhuzen, daar speelt het gedicht maar, is de kroeg van Piersma. Daar dus hij vroeger altijd zitten drinken. En dus men die er dan ook klagen, want dan wie het niet een kleren en dan wie is hij er net, dan zit hij bij Piersma. En daar ga ik dan wel eens mee, dus hij het was, dan kreeg ik altijd een ijskop. En één keer, toen ben ik op mijn plastic trekkerke, dan had ik een hier eens fjouwer was, daar ben ik die kant opgegaan, om dus hij te vertellen dat het niet een kleren was. Maar dat was het eerste 4 natuurlijk. In een Angleerse reis. En dat is die gedicht worden. Dat is de onleiding, ja, dat is de basis van mijn gedicht. Ik ga ook bezocht om daar, kreeg als Steven de Jong wat kosmische begrippen uit te dienen. Ja. En zo grut vielde dat eindelijk wel dat het haast 8 jaar en 4 wie voordat ik eindelijk bij Piersma aankwam. Mooi. Wat is de titel van het gedicht, Arjan? Het heet Serhuzener Romte en dan tussen jekjes een drinklied. Oké, mooi. We zullen eens even goed naar jaren. Dank u wel. Serhuzener Romte. Simmer 89. Ik weet nog goed hoe de trapers aan het vatschil zitten en hoe volle werk als het wie om naar Serhuzen te fietsen. Op een plastic trekkerke zo ik naar uw heid. O, wat wie dat vier, de kroeg van Piersma. In de auto voel het wel ta, alleen we er samen. Mijn lange eigen diekere ik om mij heen. Licht hier en fjouwer hier. En ik zag het voor me, maar of ik werkelijk Serhuzen helle, of misschien net verder als de meubelshowroom onder ranen van het eigen dorp. Of misschien net eens Heulendal van het hien. Dat doet er steeds grut genoeg mijn universum wie. IJsko, mij heid bij Piersma in de vakantie. Biljartballen rollen als Venus en Mars. En daar moest ik verdomme net aan zitten. O zeg mij eens geen. Lietse Voyager uit de magnetosfeer van Serhusterveen. Het bekende stelsel verlitten. En al peddelend in de romte tussen de dwarpen. In de romte tussen de dwarpen kon ik verdwijnen in alles wat er net weer.